Goedenavond, zaterdag 2 september. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Veertig legervoertuigen uit de Tweede Wereldoorlog stonden vandaag op de markt in Terneuzen tijdens de Victory Day. Bezoekers vinden het prachtig. Ja, dat is gewoon nog echt iets origineels nog. Dat is echt nog vansprekend wat het geweest is eigenlijk. Bij sommigen raakte het zelfs een gevoelige snaar. Het roept toch bepaalde herinneringen op, ook van familieleden die ook dus de oorlog mee hebben gemaakt. Ik ben van net na de oorlog. Dus ja, het is toch wel, het roept herinneringen op, laat ik zo zeggen. Op deze dag kunnen niet alleen de legervoertuigen worden bewonderd, maar er wordt ook herdacht. Op 20 september is het 79 jaar geleden dat Terneuzen werd bevrijd door Poolse strijdkrachten. Volgens de organisatie is het zowel een feest als een herdenking. Ik vind het zelf belangrijk ook voor de bevrijding. Zoiets mag je eigenlijk nooit vergeten, dat moet ieder jaar herdacht worden. Maar ik vind het ook weer wat belangrijk voor Terneuzen, dat we weer een leuk evenement hebben. Er komt redelijk veel publiek op af en ja, dat wil ik ook graag. Volgend jaar is het 80 jaar geleden dat Terneuzen is bevrijd. Dan hoopt de organisatie dat het plein helemaal vol staat met nog meer voertuigen. Vanaf het Zeeuws Museum trok vanmiddag een stoet door het Middelburgse centrum met zelfgemaakte vlaggen en vaandels. Op de vlaggen boodschappen en leuzen over onder meer het milieu, het slavernijverleden en de LHBTI-gemeenschap. Another world is possible! Woo! Another world is possible! De vlaggen en vaandels zijn gemaakt tijdens workshops na de tentoonstelling van de vaandeldrager van Rembrandt, die begin dit jaar aan het Zeeuws Museum werd uitgeleend. We hebben toen ook een tentoonstelling gehad, protestprocessie parade, waar we het eigenlijk vooral hadden over hoe je met een banner of een banier of een vaandel kan laten zien waar je bij hoort, wat je belangrijk vindt, waar je meer aandacht voor wil. En zo zijn we vanaf januari tot augustus workshops gaan organiseren. Zo is dat allemaal ontstaan. Zo maakte deze deelnemer een vlag over het slavernijverleden. Daar heb ik nooit wat van geleerd. Vroeger op school en de mensen weten het nu nog niet. Zo bedoel ik ook dat ik daarmee worstel. En als ik daar dan over begin, zeggen ze, maar je hebt toch nergens last van? Ik zeg, nee, ik ben wel wit, daar heb ik ook geen last van. Maar ik heb wel last als andere mensen. Dat doet je toch pijn? De vlaggen en vaandels gaan naar een depot in Rotterdam, waar ze uitgeleend kunnen worden voor bijvoorbeeld andere demonstraties. De gemeente Terneuzen gaat zich niet inspannen om de landelijke intocht van Sinterklaas volgend jaar binnen te slepen. De PvdA-fractie leek het leuk om de goedheilige man in de Terneuzense haven aan te laten komen. De intocht en de opening van de nieuwe sluis zouden de stad dan flink op de kaart kunnen zetten. Maar het gemeentebestuur ziet het niet zitten. Beide evenementen zouden juist niet goed tot hun recht komen als ze zo kort op elkaar worden gehouden. Terneuzen wil wel kijken of de stad zich na 2024 kandidaat kan stellen. Raymond Flux alias Roffa Bars is vaak te vinden op de boulevard in Vlissingen. Niet om van het uitzicht te genieten, maar om te sporten. Ik hing toevallig een keer horizontaal in een paal. En toen zei iemand tegen mij, jij doet calisthenics. Ik zei, nou, ik zou niet weten wat dat is. Ik ben thuisgekomen, ik heb YouTube gecheckt. Ik heb mijn spullen gepakt. Ben gaan trainen en ik ben er nooit meer mee gestopt. Hoe vaak train je? Normaal 6 keer in de week. 2 tot 3 uur per dag. En dat doe je niet in een sportschool? Nee, ik doe het buiten. Je kan in principe trainen met elk element op de straat. Als je maar creatief bent. Ik heb een hele moeilijke periode achter de rug. En ik wist van mezelf, ja, je kan binnen gaan sporten, maar dan voel ik me weer opgesloten. En ik had zoiets van, ga lekker buiten sporten, frisse lucht. Je maakt ook nog een praatje met de mensen. Je kan mensen ook weer motiveren en inspireren. Dus ik dacht, ja, dat is gewoon het beste voor mij. Het is voor mij echt een therapie, want ik denk als ik die sport niet had gevonden, dat ik eraan onderdoor was gegaan en tussen 6 plankjes had komen te liggen of ik was in de bias terechtgekomen. En ik wou mezelf daarvoor behoeden. Mijn grootste ambitie is toch echt om een boek uit te brengen met trainen met de elementen van de straat. Zodat iedereen lekker kan gaan trainen.
Ruim 600 lopers stonden vanmiddag aan de start voor de Kusloop in Vrouwenpolder. Voor veel deelnemers is het de laatste grote voorbereiding voor de Kusmarathon volgende maand. De start is nog relatief makkelijk, maar na 5 kilometer duiken de lopers het strand op voor 9 kilometer mulzand. Daar is het een groepje van 4 vooraan. Ook Baski Guidane uit Poortvliet, de Zuid-Hollander Karsten Kok, Danny Huybrechtse uit Westkapelle en in het wit Tim van den Broeke uit Vlissingen. Kok en Guidane moeten dan de 2 vooraan laten gaan. En dan zijn het dus alleen Van den Broeke en Huybrechtse nog over. En de Vlissinger Van den Broeke zet er dan nog een tandje bij. De Vlissinger is Zeeuws recordhouder op de 1500 meter en bereidt zich voor op zijn eerste Kusmarathon. Die voorbereiding loopt dus voorspoedig, want Tim van den Broeke wint de Kustloop. Tweede is de Kusmarathonwinnaar van vorig jaar, Danny Huybrechtse. En derde wordt Okbazi Guidane uit Poortvliet. Bij de dames is het de uit Middelburg afkomstige Ada Geuze die deze halve marathon op haar naam schrijft. Een hoge drukgebied boven Engeland heeft een zwakke noordoostenwind op gang gebracht, maar dat heeft nog niet de vochtige lucht afgevoerd. Dus daarom was er vanochtend op veel plaatsen nevel en mist, met wat dauwval ook. En het probeerde wel op te klaren, maar het ging een lange tijd toch moeizaam. Dat zijn kleine tekenen van de herfst die eraan zit te komen. Maar vannacht is het eerst nog vrij helder, met vooral wat hoge bewolking. En de wind is landinwaarts zwak genoeg voor enkele mistbanken, bij minimumtemperaturen van 14 of 15 graden. Morgen beginnen we met wat laaghangende bewolking of wat nevel, maar de bewolking zal al in de loop van de ochtend gaan breken. En daarna wordt het morgenmiddag overwegend zonnig met iets drogere lucht ook, windkracht 2 tot 3 uit noordoost tot oost en maximumtemperaturen in de loop van de middag van 22 tot 24 graden. Volgende week ligt er een hoge drukgebied boven Duitsland en Midden-Europa. Dat geeft meest zonnig weer bij ons en maxima stijgen naar 25 of 26 graden op dinsdag. En in de tweede weekhelft komt daar wellicht nog een paar graden bij. Tot zover. Zometeen een overzicht van het nieuws van de afgelopen week. Maar ik wil het ook alvast even over morgen hebben. Dan zenden we om 5 uur 's middags een documentaire uit over 25 jaar Film by the Sea. Om 5 uur dus. Kijktip. En daarna om 6 uur meld ik mij weer met een nieuwe Zeeland Nu. Fijne avond.